Ik kocht me al deze pop, waar staat aan? Dat naam zich een Russische pop. En ik leid het eerst een beetje als we denken dan. Niet dat we ons dit zit, oké? Maar ik wil maar wat wijzen wat ik mooi kan doen van mensen. Kan ik in hem thema wat we van jou hebben. Dit thema is mij een zware thema. Dat is niet dat ik dat niet verstaan kan. Maar het heeft mij te doen met dat moet zijn ruit te brengen. So, maar is we een zeer fijne klas aan dat, wo schwer het is mij om met dingen met te delen, de nächsten vertalen wat dingen zijn. En dat mij valt het ook zwaar. Maar ik weet het is een thema wat we alle met champen, ik wil zeggen, meest alle met champen doen, of gaan met gechampt. En dat is met Selbstbefleckung. Op Engels dan we dat woord masturbation. En ik heb manchmal deze gedanken gehad, want ik zie een counselor, een Seelsorger, en einer weet really goed wat dat meint. Voor mij is dat een beetje een beeld zoals dit, want ik zal een mens, ik kan niet een mens om hart aankijken, dat is God ziet. Dat kan ik allemaal doen. En wat je een mens verstand, je gedachtenis, alles is zo compliceerd, dat is een beetje zoals wanneer we in de Carlsbad Caverns fahren. Kan je die steden, in de stedstad? De grote hel, ja, kijk maar hier. Dat is dus van einer de nan jet, wat wordt jampt einer? Rein nog niet. Die kost de ram checken, die weet nog niet meer hoe het eng is van dat. Die zet een klein potje ervan, hoe het lang is. En ik vergelijk dat mij zijn mensen te verstaan. Dat jet gleich. Dat is plus einer, wat God mensen in wat kan verstaan, dat is God. En ik denk zoals dit, want Seelsorger niet met God verbonden is. En deze zaken, dat wordt niet doen. Recht niet. Because we hebben niet de capacity om een mens verstaan. We kunnen niet in een mens zien hart kijken. We kunnen hem niet zijn van waar hij gekomen is, wat hij gedaan heeft. En wanneer hij ons verlegen, dan weten we niets van hem. De mens kan hem eenmaal leren, ohne even eruit worden. Maar kijk maar hier, ik ving in vers hier in Jeremia, kapitel 17. Weet je wat die vers met me mal zei, dingen klaar. Kijk wanneer ik ons dit denken doe. Wer is God en wer zie ik, wanneer ik met een persoon schaffen doe. Ik wil hem thema nog aangaan. En dat is niet gelijk mijn thema, maar ik wil hier een beetje aankijken. Kijk maar, Jeremia, kapitel 17, vers 9 en vers 10. En hier zegt God zoals dit. Weet je, wanneer we met een zuil schaffen doen, dat is God zijn zuil. Dat is niet onze zuil. En weet je wat, we hebben het wenigste invloed in die mens, wanneer God niet lenken den. Dat passiert niets niet. We gaan de dagen wel blijven reden. Dat wordt niets passeren, want God niet lenken heeft. En dat is waar ik immer wat aan wil. Een moet met God een connection hebben. Dat de geest schaft in ons hart. Dat we nog even weer komen dan met een persoon. Want dat is een persoon, die zuil, die wordt een eeuwigheid zijn. Zo krijg ik gezegd, wanneer ik aan mij denk aan Carlsbad Caverns, dan aanchecken. Want ik al, voor een Seelsorger, die staat door ver. Ja, daar wordt het licht is. En hij zegt, kom, kijk, hier is het licht. Maar mensen wat zo lang in diensten geleefd hebben, die hebben angst. We hier nog dem thema Samaris, no matter wat. De mens vindt het betterlijk schwierig met zo'n dagen in deel komen. Het is beter in diensten blijven. We kunnen dat beter. En we staan daar en we doen het een andere weg aanbieden. So deze vers zijn zoals dit. Jeremia 17 vers 9 zegt, het hoort als dolle hingerig als Elias van. In Engels zegt het dit, the heart is more deceitful. Dat meint, hingerig is altijd weer. Okay? Kijk maar, want je moet betrachten, dan wer zegt dit? Dit zegt God. Hij kent ons, weet je wat? We kunnen smaken zien, we kunnen fijne mensen zijn, we kunnen alles recht doen. Weet je wat? God wil we niet hechelen. Mij kan niet verhechelen. Ik had het nog niet beleefd. Ik dacht, zo dit weer eerst de nächste dag, en dus raak je nog niet van. Maar God wist dat al. Maar ik wil mijn pot te doen. Want God me kan drukken, ik wil het doen. Maar God zegt hier, hij zegt dat wat is meer hingerig is Elias was. En hij zegt, hij is desperately sick. Dat meint, buiten je weinig krank. Zindenkrank. Dat is het woord wat we zullen aanchecken. Wat gaan we doen? Wat gaan we doen? Want die mensen gewoon verlangen om eruit te komen. Wat gaan we doen? De mensen moeten verlangen hebben eruit te komen. En het vraagt me, want we nog moeten hier, we zullen een Seelsorger zijn. Zij we opnemen, zij we schrik van zijn. En dit had ik niet toegedaan. Wat jaft het sinds dit? Nee, dat neemt zoals het is. Dat is eenmaal zo stil. Weet je wat, mensen zijn niet geen mens, ze zijn niet geen God. Kijk maar, God die wel ons brengt om leven bewijzen. Ik dacht nog we zijn, Jezus zien vlees en bloed op deze eerd, leven bewijzen. Gnädig zijn, because God schoof met dat hart.
Weet je wat, wie kan ons potten doen dat God zijn yes korn of wat aankomt, schoven aanvangen, dat een verlangen heeft eruit te komen. Dan zegt hij dit, God zegt dit laatste pot in vers 9, hij zei, wer kan het verstaan? Wel, John Elias weet, ik kan niet. Dat weet ik. Ik kan me verken op wat uitgedaan, en ik stempel zo lang niet wat weer. En hier gaat het maar. Mij is veel weg, wat de mens dan is, wat is die verhandeld met God van deel? Wat staat er? Weet je wat, eeuwig je hebben niks meer doen, dat is voorbij, dat is weg. Maar de weidelen zijn helemaal nog door. Dat is niet de thema van deel. Vers 10. Zegt God, ze zit ik de Heer door het hart erforschen. Ik de Heer, God dat, niet wie. God dat. En weet je wat ik zie, zo zei aan je zo kloha. God zijn woord. Weet je wat, het mij helpt het veelmaal, wanneer ik met een vriend spazieren doe, en ik had de Bijbel doen, en ik kon alle lezen van aan, maar mij helpt het veel meer aan de Bijbel geven, en de Bijbel heeft, en ik zei, lees de vers. Wat zeg ik dan? Weet je wat, dat is voor God zijn woord, nou eenmaal mens staat. De Bijbel zegt, God zijn woord is een tweezijdig zwaard, dat snitten aan. Wat ik niemals kan doen, never. Dat kan vielleicht 1000 weer gezegd dan, dat reicht niet. Maar hij leest het door. Maar hoe bracht de mens twee? Because God zijn woord. En dan zegt God, hier is een stuk, ik moet ik de Heer, dat hart erforschen, ik verzeek dat hart. Engels zei, I test the mind. De mind, als ik kwam dit van dat reden door, de mind is dat wat ons verstand broken net om arbeiden. Dat is onze ziel. En God zegt, ik kijk naar de ziel, ik test de ziel. En ik zeg, ik wil ieder mens geven naar zijn weg, naar dat zijn werken, heeft fruit gebracht. God dat rechten, niet de Seelsorger. Dat is niet ons arbeid, niet. Dat is maar aantussen die persoon in God. En van God het wordt opmerken dat, weet je wat werkelijk dan passiert wordt in mensen leven. Maar niet zo lang als John Elias plus reden, dat niet. Dat zijn laatje dingen, wanneer ik aan mijn ene kracht verziek. Maar op het moment dat God kan mijn stem broeken te reden, dan passeren dingen. Because dat is God zijn woord. Dan hebben we dit beeld hier. Kan je wel wezen. Vele die mensen hebben zoveel video beleefd bij clean. Ja? En ik wil ook van die video nu reden. Maar die gedanken. Ik wil van masturbation reden. Dat mijn zelfbevrediging, zelfbefleckung, wanneer we die weer aan. Dat zijn dingen wat, ik wil niet zeggen, meest ieder mens heeft met dat wat je doen. Maar dat schafft er nog helemaal met. Dat leeft er nog helemaal bij. Dat is een ding wat wortelen dat bij een mens. Die vangt er aan je waan te worden. Interesseert hem. Dat is een ding wat we zeggen, dat is plus jaren. Dat hebben we alle met de champ. Ik wil niet zeggen, alle. Ik zeg wat we gaan je doen en worden. Maar ik zeg, we gaan met de champ, because als je danken, de charpen heeft God je merkt dat. Dat schaft. Dat wordt arbeiden. En kijk maar, een mens be clean al. En ik wil een beetje teruggaan naar de eerste klas, waar een kind aanvangt te leren dat we zijn anders. Ik weet nog van onze kinderen, die ganz kleine naten kinderen zijn, die gaat goed in de boot aan te stappen, die spelen in de bodenblas, dat is niet. Maar weet je, er komt de dag dat die vangen aan, die worden aan, we zijn anders. We zijn anders gemaakt. Wel, dan hadden we voetsklaar, nu ging het niet meer te boden, dat schaft niet. Want nu vangt de niche, nu vangen ze aan te denken. En weet je wat, er komt een tijd, en ik weet nog, ik heb lang schuld gehouden. Ik zei lang, was 18 jaar. En ik weet, ik had manchmal jonge bengels erbij, 12, 13, 14 jaar, en die waren jonge mannen, maar die waren nog niet weer. En ik weet nog, een jong, hij zei, shit, schijnen me al aan. Absoluut niet. Wanneer we games spelen, dan zullen hang houden, een kransmeel, hij holt zich een stok, wanneer hem al zullen zijn. Hij gaat een stok, hij niks met hem al te doen. Dat deed 1 jaar, had alles geändert. Dan was hij aan weer meer alles op de wereld. Something gewoon succesvol. Weet je wat, met de mensen die gaat daar een stage, joh. Maar ik moet, dat heeft veel meer te doen, wel op en wel vrij als het thuis van te reden. Wel reden mama en papa, reden niet. We hadden een witte vrouw. Want een jonge vrouw, en ik zei die man een antwoord gegeven. Want die ouderen, en wie ook, niet als ik een antwoord geven, die nog voor, die gingen worden. Die hebben zich manchmal dingen uitgedacht wat niet meer meelig is, maar dat is alle door. Because mama en papa zijn dat niet. Maar veelemaal, want een kind, mama vraagt, en een jong vraagt papa, aber schäm die mal. Sonst macht nicht mal geredet. Well, okay. Well, die Frau steigt und hat nur da, das schafft. Und weißt du, was die fehlt? Und wir haben geleerd, wie dann uns der Schal rammeln. Das klappt nicht mehr. Die Frau ist da, wir nehmen nicht. Das arbeitet da, wir haben geleerd, still sein. Wir reden von Dingen nicht. Und weißt du, der Mensch kann wieder, und dann kriegst du es wieder hin, ja. Wenn Jungs erst Männer waren, die waren nicht alle, die Stimme fängt an zu wechseln, und de jongens weten manchmal niet wat er veel is. Dat is alles ordinair. Nu vangt dingen aan op te waken. Nu vangt dingen aan te zien wat een rij heeft. Vangt aan nieuwsgierig te worden.
Maar ze hadden geleerd, papa, vrouw, vind ik. Die wordt bloß daar. Die wil niet van zo'n dingen reden. En weet je wat passiert is? Veelmaal, nee, schaal. Dan zijn we doorbaan. Weet je wat, dat je zegt hier, meeste van deze kleine pappen hier, die kijken zeer scharf die. Het is allemaal goed. Mensen vrouwen over het schijn. Schijn. Helemaal schijn. Weet je wat, het niet helemaal schijn. En dan vangt aan de vrouwen. Die wordt lijken hier moet met papa doel te zaten. En hem interesseert hem, ja, die zit te schmal. Wij weiß ik niet, vrouwen. Hoe schaft het? Hoe moet dat? Weet je wat, nou zo'n soort dingen wat dat is, die haalt alles bij, manche jugend, en weet je wat, dat is voor, ik wil maar een team met mij van het reden, dat is voor die schwinse beelden, video's, al zo'n soort dingen wat heel komen doen. En weet je, dat een mens, je wilt is aan wat schaffen, dat weet wie. Wie mannen, ik weet dat, wanneer die alle aankomt, dat arbeid zijn en zo wat. Dan hebben ze alweer gewoon vrouwen. We hebben alle schwinse hier, en dat zit ons niks niet, maar dat zijn je waar. En veel meer, weet je wat, we kloppen raam en jet shine, we zijn jet shine. En dan hebben we nog de nächste. En zo, en veel meer, weet je wat ik zo mooi kan doen. Zoveel meer die mensen nemen er weiter en er eigen aan. Dat is nog baan. Die kunnen zich niet zelfs niet meer verstaan, die weten niet meer wat God denkt dat. Dat verstaan. Maar die vrouwen, wat jet jet shine? Dat klopt aan. Dat hebben we allebei. Weet misschien wel aan met dat. Weet je, ik mooi dat, want ik dit beeld hier met bijspel, met Brückenhof en daar met masturbation en zo wieder. Hoe ze het handleiden. En ik geloof maar gewoon, wie kent niet als je het alle verstaan. Ik geloof einmal een kind, ik word er later nog met mij van han, maar een kind moet han gewezen, wat zegt de Heer. En ik geloof aan ouderen, derge tijd, want ik ging opwassen doen, iedereen van de Bibel han, wo Adam en Eva gingen houden en zo weer. Weet je wat, dan is het gewoon een vreemde ding een dag. Dan hebben die al vele vrouwen gesteld, because God zegt je dat zo dit, dus dat is dat. En bij kinderen, weet je, dat is interessant, wat Jezus zei, we zijn een geloven hebben als een kind. En veel meer een kind zei, wel, dat zegt in de Bibel, dat is daar. Ik weet dat. En ik werd er wel aan, wo onze kinderen schoven, en ik voel me een kleine grootdochter, dus we daar op Agathe weer, en voel ik me daar in een stoel wat holen, en ze kijkt eruit, en eenmaal vroeg ik ze zo, zei, nee, wat denkst u? Dan zei ze, er grijpt het met aan, dat kleine hondje niet goed in de hemel zijn. Ik zei, waar zit die zo'n staan? Dat staat in de Bibel. Ik zei, waar weet je dat? Dan zei je dat. De Bibel zei, waarom bloos weer? Wat is mensen in de hemel zijn? Ik zei, waar wordt in de hemel zijn? Nou, ik en u en mom en dad. Ik dacht, dat had zo'n klaarheid en deze dingen. Because God zei dat. Dat had die leer ook gezegd. Ja? En zo'n soort dingen. Ik zei, maar wie man ook maar zo klaar hebben, want een denk, dat is wenn God dat zei. Niet nog lang romving de man. Weet je, wie zijn mensen, wie wel immer een romwijving hoor. Weet je wat, want als die zin interesseert, wie worden een romwijving. Dat is niet zo slim, dat wie de Italianen teacher meint. En weet je, dan komen we bij een thema hier, wat de Bibel, plus we niet van reden dan. Krijg dat woord, ik weet niet of dat even de baan is. Maar dat is een thema wat really, niet really van je redt. Ik zei, de principles, de punten, vind ik ganz klar in de schrift, dat is aardig, dat zullen we niet doen, dat zal niet een ding zijn. Maar weet je wat, de mensen vingen wij raam te zijn, want God niet heeft du zo's niet gezegd, dan moet dat wel goed zijn. Want ik zeg mal tegen een man, heeft God die gezegd, er is van de Bibel, zoals bij hem stopstand stilhouden? Nou, nee. Nou, waarom dat dan? Nou, ik weet wat het geven wordt. En ik zei, taal die er mal even wat geven was, van wie is met zo'n stad verbonden zijn. Wat dat toch? Wat zijn de volgen daarvan? Ik zei, krijg het Bibelse woord, vind ik wel, du zo's niet. Maar ik vind vele dingen wat de hand dienen doen, because ik weet, want mensen dit, dat heeft een bediening, dat wordt in een mens. Die denkt, dat moet denken, dan deze dingen daar gaan. Dus ik wil hier een paar gedanken uitnemen met je toe. Oké? So deze hier, deze Vira, ik wil even op Deutsch zijn, ja. Kijk maar, we doen gedanken zijn en we krijgen woorden eruit. Ja? So wat mensen denken, en meestal dat wordt wat passiert. Nee? Dat blijft niet allemaal gedanken. Dat is wie, ik wil niet zeggen, mensen krijgen geen zin, want de mensen niet denken, dat je hebt geen zin. Want mensen moeten eerst maar dingen daar denken en dan vangen de woorden aan. Hier, het nächste zeg je, we doen woorden zijn en dan hebben we bald ongewoonheden, habits, dingen wat ik me heb ongewoon. En dit wil ik gaan dienen, dan zal naar dit wordt hier, masturbation gaan. Because dat is een ongewoonheid. En dat is een ding wat mensen kunnen aanwenden, because dat valt zich aan. Dat is een ding wat God heeft gemerkt, wat een vrijgeven dat je vermoedt. Okay? Dat in ons arbeiden, dat het waren veel dat. Want mensen dat schijnen ja, dan heeft hij wat een drieft hem nog doen.
Dan zeg ik dit hier, wanneer ik eerst die ongewoonheden gezet had, dan word ik zo'n karakter da. Okay. So dat is een persoon wat dit heeft zich nengegeven, die heeft me dat aangevangen, dat reicht niet om de geen feiten, geen arbeiden, zo staat wieder. Dat is even een mens zijn karakter, zo is de mens daar. Dat meint die wordt immer pinkel, maar dat ding schaffen. En kijk maar, zoals we ons karakter is, zo waren we ook. Zo, je hebt het eruit, daagt het eruit in ons leven. Maar het vangt voor aan met onze gedanken leven hier. Ik wil deze gedanken hier met brokken, ja. Kijk maar, dit is hier ving nou, dit is een scherpelijke ding, wat mensen zichzelf ontdekt, het bevredigen en zo wieder. Weet je wat heeft met het hart te doen, because als het hart aangesteld is, dat is waarom de mens dat deed. En ik geloof dat dit een mens deed wordt van de oorzaak, dus helemaal een oorzaak wordt dat het deed. Okay? Zodat dan dingen wat hij beleefd heeft, dingen gezien heeft en zo wieder. Ik weet van pornografie en dingen zijn er niet gekomen, because hij met papa te pornografie gecheckt. Dat is een verlangen naar deze dingen. Wel, dit is een ding hier, wat een mens meest niet alleen deed, maar nog manchmal in groepen dat zijn aangewaarden. So. Maar dit heb ik aangewaarden zoals dit. Ik wil dan als ik de non-checken dat heeft te doen, heb ik gemeenschap met God. Zie ik God zijn kind. Wanneer ik God zijn kind zie, dan moet ik aan dit denken, ons anders non-checken zoals de wereld zijn. Een mens wat in een geloof ben is, dokters worden die zijn, dat schoten is. Dat is een goede ding. Want God valt, dood het bloos. Ja, ving me een dokter, wat zeg je, dat is een goede ding. Wel, ik kan niet zijn China. Weinig dokters worden zijn, dood niet. Ja, die worden zijn, want God valt, dood het. Maar dan komen we hier, wanneer het zo'n goede ding is, waarom deed een mens dat dan om gewassen pleuwen, want een mens dat deed. Wanneer het zo'n goede ding is, dan zal de gewassen niet pleuwen, dan zal het er zijn. En ik heb me goed nu gelezen van dit thema hier. En er zijn weinig jesselige leiders, wat vanaf zeer nu gecheckt wordt nog steeds, wat worden ganz direct zeggen, doen niet. Velen worden zeggen, wel de Bijbel zegt dat niet zo klaar, nu hebben we dat ook niet gezien aan. Zo niemand, jeder mens zijn een entscheidung met aan dit ding. Wel, wat hij harken dan, no? Wel, ik dacht bij mij zo, nou, dit stemt me niet, because ik vind, het is mijn hoort, dat we aardig is. Het is best een goede ding. Okay? So ik vond me soms schriftsteden, wat ik wil broeken nog met je touw. Maar hier heeft het met dat je danken leven. En weet je, vandaag de dag, en dat is wel ganz anders, het moet zijn 100 jaar terug staat. Maar wat ik aan de antwoord is, kijk maar, meestal hier staat, in Handvoort, er zijn zo'n posten daar, newspapers komen in een cocktailboek voor, mir steht holes in de post op. Wel, ik ga gaan, ik weet al wat de post heeft. Dat heeft met naakte mensen te doen, of met bloed te doen. Dat is wat de schakeren net, dat is wat de mensen chicken net, dat is wat de interesseert. Dan hebben we hier zo staat, dus mens denken dat, zo wat hij zegt, God zijn woord. So hier hebben we dit hier, wanneer mensen niet met God gemeenschap heeft, ja, dat niet in God is, dan is die ganze zeilen wel hier, dat is rein ganz op tot het vlees. En ik wil je een voorbeeld geven wat ik brokken daar dan. Ja. So, dit is zeil is hier. En dat is de zeil is ons wat ik een voorbeeld geven daar. Want je ruikt gewoon in je 40 aan kruipen dan. Want jede zeil weer en je kruipt in je charpen aan. Ja, de zeil is bloos dort wat ons charpen brokken dan. Okay? We zijn verantwoordelijk voor dat. Maar wanneer ik dat zo verstaan dan, want als je geen gemeenschap met God heeft hier, zo dat meint hier, dan heb ik de deur, ja, ik wil 2 deuren hier gaan, ja. En kijk, dan heb ik de deur reingans op te mijn vlees. Ik laat niet wat er wel, ja. Zo, meeste van de zinnen wat we in ons leven hebben, die vangt durch de uwen aan. Meest alle, ja. Dingen wat ik zijn daar, wat mij jankeren dan. Dan laat ik mijn vlees regeren, zodat mijn wel hier, zeg ik wat doen, wat ik wil. Dat is veel een zeer rebellische karakter, wat heel champ. De mens zegt, ik weet wat mij ver zijn, wat ik kan doen. Dat is mijn charpa. Ik wil doen wat mij jankert. So dat meint de kerpers ringen ons op, mijn wat is op te wat immer zinnen, die willen onderbeiden hebben. Dat vangt hier aan, durch een vlees, je hebt het hier na. Weet je wat, mijn wel wordt in de geen feiten, en weet je, hier is waar mijn emotions. Emotions meint mijn niet feel. En weet je, kijk maar, krijg in dit masturbation, pornography en al dat soort dingen, waar veel met zijn te doen hebben, denken te doen hebben, dat een mens zij opregen. Dem interessiert dat is een schmakke ding. God heeft früh mensen zeer smak gemaakt. Maar weet je wat, de vriend heeft te verdorven met pornografie en al zo'n soort dingen is te mank gekomen. Maar dat is een ding wat de mens dat zijn dat, want zijn wel als ik wil voor mij leven, hij is rebellisch tegen God. Dat meint, wanneer hij zijn vlees opmerkt dat hij daar zit, zijn emoties zijn dat schut niet, boddert niet. Zijn mind hier, dat is wat hij verstand brokken dat te arbeiden. Zo verstoor ik dat woord hier.
Dat meint dat de mind hier is wat, en dan je connect als mijn verstand. Dat mijn ziel brukt mijn verstand om arbeiden. Dit is wat Jezus zegt, je zal ons verstand naar aanweng. Denk aan dingen wat boven zijn, niet op dingen op hier. Dit is wat Jezus meint dat hier. So dat meint hier, want alles wat mijn mind, mijn verstand wel, als mijn ene wel doen, wel dan voort het alle in ram. So dat meint actually doubt bij God. Mijn ziel heeft geen connection met God hier. Wat betekent dat is, wanneer ik mij aan het vlees nu geven nou, en ik wil later nog een paar versen van Rijmer 8, die een beetje daar erklären en zo wieder. Maar dit meint hier, mijn vlees wordt eeuwig nemen, de mens komt dus wieder en wieder in de zin nemen. Kijk eens hier met dit bijspel hier. Kijk maar, wanneer een mens de zin begonnen heeft, en waarom Selbstbefleckung, Masturbation zin is, dus ik denk dat, dus ik klaar heb. Kijk maar, heeft met een gedankenleven te doen. Wat denk ik dan? Mens kan dit really niet volbrengen ohne dingen denken. Maar wat denkst u dan? Denkt u goede dingen? Zijn het dingen wat ons moed brengt, opburen is? Of zijn het dingen wat zij je plaudert je wassen geven? Dat is voor de video's dan komen, beelden en al zo'n soort dingen. Wat denkt de mens dan? En kijk, want hier hebben we de wohl hier. Van kind Gottes, wanneer het passiert is, ik kan het betalen, bussen doen, en dan zie ik vrede van. Kijk, want dan heeft God mij vergeven, mijn ziel is, ik wil niet meer. Maar weet je wat, de andere waar hier is, ik kan bloos wieder met dat. Ik kan mir dat zeggen, waar, het bouwt het niet, schroet het niet. En ik doe dat allemaal waar. Weet je, dat vangt aan in ongewoonheid, een habit namen we dan. En weet je, dat blijft niet door, dat vangt aan allemaal wieder te gaan. Weet je wat, in steltje zijn de magazines, of de kleine posten zijn om goud. Maar iedereen is in video's, vangt het aan te gaan, iedereen, weet je. Dat is je rein alle tupje knakt. Dat is een ding wat allemaal meer zich op zich heeft. Meer dingen zijn erbij gekomen. Maar iedereen is niet meer alleen met partner top. Al zo'n soort dingen, je hebt het helemaal weer. En dat is hier, want ik deze daar ophaal, voor al zo'n soort dingen, check maar wat handje. Helemaal weer, valt het hier op. Dat is bloos geen vrede im leven. Dat is voor een mens, dat kalt wordt. Jedes Mal, wenn het gewassen weiter, der schifft und weg. Dat is voor de mens, dat kalt te God wordt. Because hij hart wat hij juist zei dat. En weet je, er komt een tijd, falls ik me eenmaal zo, ik kan mensen niet treffen, die juist hebben het niet meer te zijn in je leven. Die hartje gaat maar, die doen das karakter zo jangen, dat bouwt dat niet, die hebben zich niet meer gezegd, dat schoot niet, dat oké? Wel, God geeft ons de wohl. Hij zegt, wat ik zei, dat wil ik ernten. Wel, God zegt dan, dat. Maar de andere waar hier, ik wil niet plus negatief gaan, ik wil ook nog positief wezen. Ja? Maar wanneer Klarheit ons hart ving dan, ja, we weten dat die Klarheit komt van God, we ons leven schaffen dat. En wanneer ik die gemeenschap met God kan hebben, ja, ik zei dat wat ik eigenlijk gedaan heb, ik betaal dat als zin. Kijk, wanneer mijn juist komt met dem Heilige Geist connection ving, ja, dat is waar ik dem Heilige Geist mijn leven aanlaten doe. Dat meint hier, nu laat ik dem Geist Gottes mijn hart schaffen. Nu is het een ganz ander ding. Dat meint ik deze der hier toe te mijn vlees. En wat het ganz zijn, nee, ik geloof dat niet. Dat mens allemaal 100% aan zich heeft. Maar weet je wat, nu schafft ik ganz te gaan. Nu wil ik niets meer met dit te doen hebben. Dat meint hij kan nog maar dezelfde beelden zijn ze staat. Weet je, kijk maar, hij zegt hier, ik hoor nu wat de Jezus Gottes mijn leven wil hebben. Ik heb het klaar, ik wil voor Jezus leven, hij heeft mij vergeeft. En kijk maar hier, een rein ganz ander aanstel. Nu heeft hij zijn mind hier, zijn Horten alles wat aan God gezegd, niet meer zien wel, maar God zien wel. Dat meint in onze emotions hier, die vangen zich aan te stellen. Dat meint ik ga een vrede en een kerk ervoor, een gemeenschap te hebben, Bibel lezen staat. En nu ga ik dit te mijn vlees toe. Maar wanneer ik wil, dat is dit te leven, weet je. Dat gaat allemaal weer. En dan treft iedereen een mens die zei, diep hier aan, dat blijft niet bloos in dit. Ik zei, die komt een pornografie film aan. En diep aan dit, waar je niet meer thuis blijft. Die hebben andere dingen ook nog naam. Zo hier zijn, ik heb hier een beeld aan gedaan, waarom ik dit beeld hier mee veel deed, wie de gedanken dat krijg met ongewoonheden. Ik weet dat we in dat verken rein dat aan boogknap doen, waar die rieven, die woede ruim ving dat scheelt eraf, en dan alle scheel net, en dan hebben we dieper aan. Dat zijn de ongewoonheden in ons leven. Die doen hetzelfde ding, helemaal waar en helemaal waar. En dat is een boy wat opknalt, ja, dat is een ding wat mensen opbrengt. De gedanken had ik hier bloos, dat is een zeer dieper woede. En ik geloof, we gaan wel zo'n stedje zijn, waar het ons warning geven dat. We weten dat wat ik kan doen, maar mensen hebben hier mal die gedanken, wel, ja, hem joh, meen ik, dat wordt al schaffen, dat wordt nog ergens voor erg komen. Weet je, we beelden ons dat aan. Ik geloof, zo'n aanbeelding komt plus aanmedisch van God. Ik geloof dat plus niet. God geeft ons warningen. Hij zegt ons, dit wordt niet schaffen, kijk maar hard moe. Weet je wat, dat is dan nog mijn woorden, zeg ik hartje wel of niet.
Ik ga je dus hier danken hier, als wie oud, jonker oud zijn, man en vrouw, bevrijd oder nog niet bevrijd, we gaan was het mal te doen, je hoort, met kraak met Selbstbefleckung. Okay? Wij zijn alle mensen, we gaan dingen gedaan, wat God ons vergeeft heeft, neem ik zo. Dat hebben we hingen ons, we hebben klaarheid gevonden, nu waren we anders, niet zo. Maar kijk maar, vielleicht als onze ervaring had, einer wo we een shame doen, oder soort dingen, en we gaan vielleicht lang moest vetten, zum Sieger zijn over dit. Aber kijk maar hier, dat laatste punt hier, dat jullie door zei, half Selbstbefriedigung, masturbation steht, in Jezus zien notfall je erleven. En hier wil ik zeggen, klar zijn, nee, no, okay. Want je dit is een steed wat ik mooi kan doen, en dat is niet plus met, ik gebruik dit bijspel ook voor alcohol en drugs, maar ik gebruik het voor dit ook. Because wat je dit denk je, dat zelfsbevrediging, dat kon een mens in gans het leven aannemen. Einer weet van mensen, ja, waar die mannen zich bevrijd hebben, maar die zijn dit zoveel aangebonden, die hebben meer vrede en getragen zelfs, met zichzelf, en dan steht met de vruis. Die hebben geen verlangen meer. Die zijn zo nangeworteld in je leven. En uiteindelijk dat heeft je leven aangenomen. Okay? Soms van deze dingen hebben we niet verstaan. Want we niet zo beleefd hebben, dan is ons dat niet duidelijk. Maar ik naam dat is een life-dominating problem. Okay, so hier hebben we het next. Ik ga hier waar de spannend we gaan gedaan. Dat is bewijzen dat het een langzame proces, dat is niet hastig. Ik bemerk dat summarisch is de woord gezegd. Ik heb het weer gezegd, maar we kunnen al van 10 jaar oud pornografie checken. Wat denken we? Want dat moet ons aanloten doen. Kan een 10-jarige kind verstaan wat is het? Wat daar neemt je? Die vangt onze stad, dat is een beeld van vrouwmensen, van leven, al zijn stad. Maar die vangt on ganz jong aan te brengen in zijn leven. Ja? Wanneer mensen alle worden, ja. Ik wil morgen niet nog, God is wel eens, ik wil je morgen nog een woordje vertellen van een man, wat een ganz christelijk hem opgewassen is, maar die weer in gevangenis van een van de grootste moorden in de States. En ik wil je maar zeggen, wat voor een ursachen hij gegeven heeft gedaan. En wat je nog vangt bij jong aan. Dingen wat hij thuis had gevangen van papa zijn dingen. En wat je dit is een dingen hier, het arbeid een mens besonders een beeld. Want je beelden te houden krijgen, beken en zo verder. En dat arbeid die mensen zien hoort. Ik geloof, ik kan nog verstaan. Weißt du, moet je we alles een stuk beleven. Zo. Een steed wordt besonders door dat hier, dat is in de arbeid. En mensen die hebben zijn gedanken, gleich maar leicht bij de arbeid. Die is veel al aan deze dingen. Hoe een mens, vrij mens niet meer kan aanchecken ohne zijn gedanken. Dat physische poten zijn leven vangt ook aan bij af te gaan. Dit houdt zich niet aan alcohol zo staat, maar veelmaal alcohol speelt geen rol meer. Because wanneer het ding zo aardig is, die mensen in je westen plecht hebben, die vangen aan slecht te gaan, vangen je aan dingen te zieken. En hier heb je nog een gedanken, hier besonders dit hier, wo een mensen zo'n klootje aankomt. Dat bruk ik een gedanken zoals dit. En dat kan een krachtiger hin aanpassen. Maar wat ik mooi kan, wat ik gelezen heb, ik studeer me dit. Ik krijg van counseling en zo verder. En counseling hier is dus wieder Chandler, und das haben wir ungefähr 1940er Jahren angefangen. 1940, 1960. Das wird actually angefangen. Verder Chandmenschen gewesen da. Dann wird das alle thuis, Papa deed noch mal mit die Kinder reden so wieder, das nahen sie da zu stehen. Aber das fängt alle an. Weißt du, was ich anwarte, als muss sagen, Japan, China und so eine Stadtländer, die haben das wenigste Counseling in Chandler. En dat weer mij vragen, dan vang je aan wieder te lezen. Die zijn in China, in Japan, die zijn veel alle familie gezond. Ja? De family, papa is de leider, mama is door, dat is het hoort. Einer voor de nächsten. Weet je wat we in Noord-Amerika gaan, als jeder einer stridt voor zichzelf. We zijn alle zelfzuchtig in ons in het leven. En dat is veel wat ik mooi kan doen. Hier is het stad, wanneer ik bloos zelfzuchtig zie. Kijk, want deze mens hier, wanneer hij ook ziet, dit probleem heeft, dit ongewoonheid hier heeft. Maar hij blijft in zijn klootje. Hij heeft zijn familie al weggeschoven. De vrouw kan het niet verstaan. Waarom kan weinig gemeenschap hebben, waarom best hij allemaal alleen. De kinderen kan papa niet verstaan, because papa is een dole papa. Wat ik antwoord van pornografie besonders is, dat mens wat in pornografie gebonden is, dat is zeer dol en kort te zijn dochteren. Dat is interessant. Maar mens wat in pornografie gebonden is, dat is een gewaltig wat je man te zijn dochteren. Die heeft een dole papa door. Maar weet je wat, deze papa hier, die wil nog nuttig zijn. Weet je, hij heeft een slecht beeld van God, vielleicht van thuis met gekregen. Hij blijft hier bij en zoveel meer, zo'n mens is dit, alles wat hij druk met heeft, is zichzelf bejammeren.
Keiner kan me verstaan. Keiner weet wat me dat jet. En zo vertaalt hij zich ware en ware. En dit checkt bloos naar zichzelf. Net als dit zelfsbefriedigung, hoe dat zo ver dan aankomt. Because hij kan bloos zichzelf verstaan en keiner gelijk me. En dan blijft hij hier bij zo zitten. Kijk wat hier passiert. Die hebben het hier toegesloten, keiner kan hem verstaan. En daar zijn leven hier, de chef zijn familie, bloos weer weg van hem. Nou, dat is ook wel bloos alcohol en drugs zijn. Dan kan zijn dingen krijgen zo goed, dat hij leeft voor zichzelf. De familie was zo hier met papa wat te doen heeft, maar nou, hij leeft voor zichzelf. Dat is het enige ding wat hij nog verstaan kan, wat hij gelijk in heeft. Zo dat fysische leven, je raadt ook zo stoten schwierigheden nemen, besonders de eigen. Hier is een ding. Kijk wat ik hier al zie. Dat schift is vroeg wij. Dat kan ik niet verstaan. We zijn je toch een paar lied. Waarom heb je niet je leven aan van stoop? Maar nou, keiner kan me verstaan. En weet je, een mens die kan een groter vrijheid aan dat gaan als ons in de vrouw. De vrouw voor haar man. Dat is een ding wat zij rief aan. Ik geloof, wat zou het nog werkelijk vervieren hoeveel mensen met dat te doen hebben. Nächste hier, weet je, personen zoals dit als een nog geworden, die weiß zich niet meer in de kerk, because hij heeft zo'n indruk, zo'n beeld dat jeder mens is perfect, die is een fan, die lachen je daar in de kerk, die heeft schijn. En hij kan met zien, ja. Ik zei, want alles zo'n goud is, waarom jij het je westen zo slecht dan? Wat is dat dan? Maar weet je, kijk maar, dit is een ding hier, want ik van dit reden nou, dit is zo'n schoon, dat moet even deel te brengen. Wat voor een schoon dat niet moet zijn, want ik dit ding moet erwähnen. Wat moet de bruiden van mij denken? Wat moet de predikers van mij denken? Wat moet niet alles ramgereed zijn, ja? En ik vind bij Jacobus zo klaar. Ik lees Jacobus 5:16. Hij zei, we willen onze zinden kort komen betalen in het nächsten. Dat is heel lang geven heeft. Maar de vriend zei, maar wat worden denken van die? En vele more, weet je wat, dit is voor dit mens hier in het klootje, die kan dit zeggen goed, dat kan hij van boven bedoelen. Maar kijk maar hier, dat is een ding wat hem veel met alle je veld is voor God, dat moet deze zinnen even deel brengen. Zij valt het lichter. So dat is voor een mens veel meer dan aan kamp, dan nog ieder meer dingen erbij. Bibel lezen, mens kan zeggen, hostig ervan weg, beden en zo weer, dat zijn ook dingen wat hij einfach hingen loten net, wenn ik kan niet verstaan. Met vriendschap zijn, wat je veel meer dan een persoon heeft een grote trouble vriend aan. Because wat want het ik maar helemaal uitkamp, wat dan? Wat want die vroeg maar helemaal zijn, wat dan? Zo dan zijn ze stil, blijven ze wat uit huis, zijn voor zich, ja leven. Nächste denk, ja. En dat is de familie, de kinderen, die maken dat ook, gaan middel van je reed, niet zo. Ik wil dat is voor de kinderen zeggen, het maken en something zeer aardig in onze familie. Dus keiner weet niet, because het is een plichtje ding dat mensen geheim, niet zo. Keiner zal dat zijn, because dat is een schoon. Maar de familie wordt er aan, dus wordt aardig hier, ja. En dit is een ding, dus kijk ik de spannen weer hier hebben. Ja, dat is voor die mensen allemaal wieder komt. En dat is een langzame ding, waar je allemaal voets door. Zo dan gedanken ha ik hier. Wat heeft de Bibel te zijn over dit thema? Okay. Wel, ik heb een paar steden gevonden. Ik weet niet, want je aanleiden wordt nog meer dingen zijn. Maar ik wil best een paar dingen uitbrengen van, dus ik dat hier ving. Okay. Ik vond hier dus dit. Kijk wat ik eerst al zei. Ik ving niet in de Bibel krijg dat. Wat some mensen te mij gezegd hebben, wat ik zelfs gelezen heb, is in 1 Mose 38, vers 8 durch 10. Dat is wat velen worden brokken als Selbstbefleckung, bevriedigung. Vielleicht is je dit bekend, maar ik word het allemaal even gaan met jullie. Dat is wat velen zijn, meint dat. Okay, so ik word deze vers best een plotje even gaan met jullie. Okay, so ik doe in 1 Mose 38, van 8 durch 10. Hier zegt hij, dan zegt Judah te Onan. Hij zegt, du sollst met die broeder zijn früh slopen gaan. Dat meint seks aan, ik wil maar direct zijn. Du sollst dienen abgeben doen te die schwaar, te haar. En du sollst kinderen maken voor die broeder. Bij de Juden een zeer wichtig ding dat de familie noem zal wiederkomen. Okay? So nu, wat we hier vinden, dan dat we een ding wat God gezegd had. Okay? Dat zal dus broeder uitvallen voor zijn broeder, dat de familie noem kan wiederkomen. En dan zegt hij in vers 9, Onan wist dat hij nog komt schaaf, wordt niks zien zijn. So hij had seks met zijn broeder zijn vrouw, maar hij deed zijn zo te hebben op dat hij niet wordt kinderen geven te zijn broeder. Nou, vers 10 vingen wat hij deed, wie hij zei, dat moet God ontevreden, en wat hij gedaan had, zo God deed aan zijn leven wegnemen. Okay? So, dit is voor velen, wat ik maak nou, dit zijn ze, dit is waarom God hem doodmaakt. Because hij had zijn zotig niet gebruikt zoals God gepland had. Maar dat is niet zo. Wat hier is, because hij wil aangehoorzaam te wat God geboden had. God had ze gezegd, du sollst, nu kom je op haar voor die broeder, die ze nog weer aan deed.
En hij houdt het niet meer eeuwig. Hij heeft God aan je hoorzaam. So das far wordt ja, manchmal gebruikt te werden. Dat is bij mij niet eerlijk, because ik kan hem niet zo verstaan. Hij heeft je aan je hoorzaam te God en hij deed dat niet wat God aan je gezegd had. Okay, so hier had ik deze gedanken, some Christen geloven, wen krijgt dit woord, niet wat krijgt gebruikt in de Bijbel. So God, die zijn dat niet zo wichtig, maar dan had ik de vraag hier, meint dat actually zijn staat? Is it accurate? Meint dat, ik kan wel niet deze gedanken, wordt God aan zijn diesteren loten met dat? Twijfel ik loten, ik geloof dat plus niet. Want het niet krijgt het woord te ben als, maar de gedanken komt werken vooruit. Dat we de verstaan kunnen, God zegt, nee, dat is niet meer in je geval, maar wie zijn dit dingen gaan doen. Geen God is unbedingt niet. Oké, so hier zeg ik dus dit, had ik hier aangeschreven. Wenn het woord masturbation, Selbstbefleckung in de schrift niet door is, soms zeggen we God niet klar gezegd heeft, dan wordt God jo zeggen. Wel, de nächste zeg hier, dat woord pornografie is ook niet in de Bijbel bij. Maar door twijfel we recht niet. Maar ik vind de wartelwoord, dat is toch in de Bijbel bij, wat pornography actually is. Ik was daar maar een beetje van dat te reden. Maar we reden van de Bijbel, zeg ik niet, krijgt het woord, maar het is te bij. Kijk maar, ik geloof dat God heeft ons niet laden gelaten, dat is daar. En de derde punt heb ik hier, dat heeft te doen met het vlees laten, eeuwig nemen in ons leven, dat we een slaaf zijn van ons vlees. Because ons vlees verlangt dat. En wanneer ik jou maar bijgeven, dan gaan dat, ik leef voor mijn vlees, ik leef niet voor God. Dat weer mijn klaar, dat ik dat studeer met. So we vinden hier in Johannes 8, 34, Jezus antwoordt en zei, waarlijk, waarlijk, ik zei te jullie, iedereen die zin in dat, der is een slaaf te de zin. So, wanneer ik met mijn vlees leven doe, dan zie ik een slaaf te mijn vlees, dan zie ik niet voor God. En kijk maar hier, de laatste punt heb ik hier staat, masturbation, of zelfbevrediging, merkt ons te leven, nu wat is ons vlees verlangt dat, en nu daarvoor wie werkelijk een slaaf te ons vlees. So hier had ik een paar vers in Römer 8, vind ik veel van dat. Daar kan je een paar gedanken op te doen. De schrift zegt dit in Römer 8, vers 13. Okay. So die vers zegt dit, van die leven naar de vlees nou, dat meint wie naar de verlangen en geven doen. Hij zegt, du was sterven. Okay. Kijk, want dat meint gleich plötzlich sterven. Dat meint niet God wat ons doodslaan. Hij kan. Maar dat meint wie dan langzaam sterven in ons leven hier. Dat meint hier staat, dan heb ik maar de deur op van ons, de yes, God is mijn leven, maar ik had de deur op van mijn vlees, en ik jedes Mal das verlangen dat kwam, dan duikt het pas helemaal waar. En kijk maar, hij zegt hier staat, van ik staat wel leven, ik kan. Weet je wat God zegt te mij, dat wordt een doodleiden. Wat een doodleiden, wat je jeslich dood. Zoveel meer de mens dat weet dat ze in zinnig waren, maar ik weet dat is vergebung. Weet je wat een antwoord is dit? Kijk maar, de mij een dat deed, en een hart te God, de dollar dat ons gewesten, vangt ons stamper te worden. En God redt wat ons. En we harken hem niet, we schuiven allemaal maar weg. Kijk maar hier, dat is mijn wohl. En hij zegt ons, waar we ophouden zullen, hij tells us how to stop. Hij zegt, wanneer je dergelijke yes leven is, dan als je doodmerken, de dingen wat ik harp aan niet reicht heeft, de misdeeds of the body. Okay? Kijk maar, ik dat zo verstonden, hij zegt, dan was je leven. Want ik moet je in dat vlees champen dan. Kijk maar, dat is manchmal gewoon zo'n leichte ding. Ik maak dat dollar in persoon, wat zeer diep in dat band zijn, dat zeer schwoor en denk op hier. Dat is werkelijk zo. Die hebben een geweldige champ damit, because die charp is zo ongewoon. Veel meer die dingen wat hier im kop zo ongewoon het zijn, dat is veel leichter, veel schwander. Dat wacht je dan, is wat mijn charper verlangt. De charper heeft bult. Het moet zijn als alcohol, een beetje. Vielleicht feierdeel. Die champ damit. Maar nu feierdeel, iedereen vangt nog meer leichter te worden. Wat wordt hier bijna? Dat verlangen. En weet je wat, veel meer zijn dit dingen. Dat is masturbation, zelfbevrediging, pornografie en alles. Dat heeft veel daar met mijn gedankenleven te doen. En dat wakkelt erbij. En denk, hij zegt hierbij, wanneer ik hem yes leven nou, dan wil ik deze dingen wel doodmerken. Dan ben ik dat bussen, betalen dat. Dat is wat ik hier met dit hier meende. Ja? Kijk maar, wanneer die zin passiert net. Ik kan dat betalen als zin en bussen dan, of ik kan weer gewoon in zin. Wat heb ik wel? Dat is mijn wohl. Maar wanneer ik eerst betalen dan, of bussen dan, kijk maar, dat brengt mij naar de God en dan heb ik zich in mijn leven. Niet dat het zo wij van een Christ zegt, ik kan niet, of ik heb te weinig geloven. Weet je, we hebben niet God dan merken als hij is. Hij is almachtig. Hij zegt, hij is er voor ons. Maar vele malen die dingen doen we ohne geloven. We geloven dat is niet zo staat. Ik wil laten dan met je danken daarvan. Kijk, so de tweede punt zeg hier staat, ik geloof dat dit masturbation, zelfbevrediging, dat is bloos dat ik mezelf lief heb. Ja? Ik doe bloos aan mij denken. Dat is een beetje het beeld wat ik hier in dit mensen klootje ben heb.
Alles gaat allemaal mij. Alles mij. Keiner kan me verstaan. Keiner gelijk me. Wel, ik kan me dan verstaan. Dan doe ik die dingen wat mij merkt goed vallen. Want ik denk, wat je een vrouw en een king aan. En er is zes bij hem. So dit heeft wel een ding te doen. Ik leg mij veel dollar als er is zes wordt. Wat ook geen God zijn woord jet. Kijk, hier heb ik nog een vers. Roma 6, vers 19, vers 20. Krijg ik een eerste poort. Hij zegt, kijk, krijg je hier moet gaan. Je pot van je karper gegeven, een slaverie, een onreinigheid en immer waren dollar slechte te doen. Hij zegt, nu dat het moet opveren, slaverie tegen gerechtigheid, wat leidt naar heiliging. Hij zegt, als je slaven weer te zijn, dan ben je vrij van de controle van gerechtigheid. En dat wordt nog weer gaan, maar ik wil best je danken te gaan. Hij zegt hier, is dit hij je moet doen. Ik lees het wat Paulus zegt, maar staat in Korinthe. Hij zegt, is dit hij je leeft. Je doet niet meer. Hij zegt, nu weet je beter. Du hast kracht in het leven ben. Neem het aan. En wat je veel meer, we kijken veel al aan die troubles door, die zinnen. Nu staat dat we kan werkelijk los zijn. Masturbation, zelfbevrediging, dat de druk wegneemt. Veel ons dat zijn ze, ja. Dat neemt de druk weg, ja, waar ik wil denken. Weet je, dat is best een klein stootje. En de mensen, de dollar die een eindje gaan, de zwaande haven dat allemaal. Weet je, en dat is voor ons je danken leven. Een mens wat het hier baan is, die zien je danken leven, die wenkt allemaal deze dingen. Ik heb manchmal met jonge mannen geschaft, die werden gleich bevrijd. Maar ik weet nog een paar dagen zeiden te mij zo steeds, ze werden zo diep in deze dingen baan. Niet plus met zelfbevrediging, wie een grote poort, of met pornografie. Ze zeiden, ze kunnen geen vrij mensen meer aanchecken met reine gedanken. Dat we dus rein allemaal schwindje worden. Because they hadden ren niemals niks, zei einer te mij, had never controlled je nog meer. Die leidt het dus voort. Ja? En die hadden je wolke champ met het moet aanwegen, moet anders te denken. Ik moet de diep in de mens champ, de zwaande wordt dan. Dat is niet aanmelig. Ik zei immer dus hoopning. Wie God dat jet. So hier is die tweede gedanke. Hier zag ik de druk, wanneer dat is passiert. De tweede maal de drukkamp waren 3 en waren. Dan vangt het een ongewoonheid te zijn. Mensen denken niet meer over iemand, die dat bloos. Kijk maar, ik denk als sommigen zijn zo steht, zelfbevrediging is krachtig eten gaan. We moeten eten. Dan moeten we ook dit doen. Dan ga ik maar die hitsen staan, ja. Maar kijk maar hier, de Bijbel zegt dit dat we ons aangeven, we worden slaven ervan. En mij stemt dit niet. Kijk maar, met die gedanken moet ik zo dit dan zeggen, dat wat ik gezegd heb. Hij zegt, dit is dit. Wanneer we niet eten, dan sterven we. En we weten dat de karper veel ook, dat er release is, maar dat heeft God gemerkt van morgen zien vrouw. Maar kijk maar hier, dat is niet dat ding moet gaan zum leven blijven. Maar velen geven het als uitred. Ja, wanneer mensen dit verbonden is, neem veel tot, neem janken tot, die vangen eerst een uitred te zeker in deze dingen. So, ik wil mensen dit zeggen, no, dat seksuele leven, dat is ook een verlangen, maar niet dat ik dat moet gaan, dat je erom te leven. Dat wordt schaffen, maar met eten, dat moet we gaan. Ze willen ons zo vergelijken. Oké, so, check maar next, de tweede laatste punt zeg ik hier in Roma 8 vers 5, ik lees een bekende vers. Die wat leven door het vlees nu gaan je danken, hoort, je zaad aan dingen wat het vlees verlangt, en die we leven door de geest nu gaan hoort, je zaad aan dingen wat de God verlangt. Waarom zijn de geest God verlangt? En dat maakt me sens in dit hier, deze gedanken hier. So, hier zeg ik, de laatste punt heb ik aangeschreven, dat de zelfbevrediging, dat de gedanken op ons vlees op. En dat als we veel meer onder gedanken dan komen dan schwindje en zo wieder. Ja? So, de middelste puntje, de Bibelvers, Roma 8, vers 8 zegt, so zij wat zijn, wat een vlees leven en ik kan niet God tevreden stellen. En dat stemt. Want je kijkt maar, wanneer we zin in ons leven gaan, dat trennt ons van God. Die mensen is belust niet meer door. En kijk maar, wat heb je mensen vraag gaan? Ik zeg, dit ding, want mensen ben je bang is, dat we gaan ons zin buiten dan wegwegen ervan. Dit is een ding wat zeer veel mensen met champen doen. So hier dit laatste haakje is dit aangeschreven, dat hele door zeg hier, wanneer we met dit even doen, practice aan, of we leven erbij, we dan bloos ons tevreden stellen. Du das die Charper, die Glieder handgeven zur Einigkeit und die Hort, erst je zaad und Fleisch je verlangen, wat de Fleisch jankert. Ein Vers hier in Galater 4, Vers 16 und 17, so ich sage zu ihnen, leef in dem Geist, und die worden nicht uitvallen, die Verlangen von dem Fleisch. Und das Gedanken habe ich fertig übergelesen. Hier sagt er, wenn die waschen jetzt leben, die waschen nicht derven, die Verlangen uitvallen. Die worden onderschoven, die fallst die met wat ab. Mir aus dem Gedanken, was zum Morgen ist, wie ein Mensch hat, der aus Sinn bezahlt und wachgedun,
Maar vele mal, weet je wat, die vallen nog gelijk op met woord. Die loopt naar de ladig. Weet je, en ik zei manchmal te jongens, besonders, ik met je schoft. Ik zei te eens, dus dit mal, wanneer dan denk als in die leven, kijk mal, dan vrouw die mal, wanneer passiert het meest? Dat is Samarius, en Sovus. Wel, wanneer Samarius is, ik deed mal een vriend mal met je toro, en ik zei, wanneer je een alarmklok hast, dan is het ganz even de stoel van hand staan. Dat is het opstaan. Wanneer het klingen net, dan moet het opstaan, ganz wat doorgaan. En ik zei, mes Emma, kijk mal, die tijd wanneer je de bad door je, dan waakt en een beetje dollar op, dan vangt hij aan te denken, dan valt hij bij, hey, wacht maar, dit wil ik niet. Nu wil ik niet terug in een bad, dat schoft niet. Ik moet domme dingen in die leven klaarmaken. Schoft met die dingen. Sovus en staat, een mens daar een probleem heeft met dat sovus. Ik zei dan, doe moet exercise. Schoft ze lang, met die zo meidbaar dat. En dan go slopen. Wat meest wordt aanslopen? En ik zei, de Maya wie de klaarheid had. Kijk maar, ze zei dat, leeft im geest, had er klaar. Kijk maar, de Bijbel zegt zo klaar, wie man ons scherp aan je druk brengt, dan moet je hoorzaam zijn. Nou, de geest kan het van ons leven net. Maar vele mal, weet je wat, vele mal, wanneer mensen die dingen niet klaar hebben, niet als voor hem, wanneer ik met mensen schaffen nou, vertalen nou, mijn eerste en wichtigste vraag is, best u een kind Gottes? Heb je dat klaar? Ik zei, wanneer je een kind Gottes bent, dan hebben we dem Yes Gottes, we hebben de ganze Bibel hier, zum rood leven, dat is rood zijn. Wanneer je niet een kind Gottes bent, wat was je? Dan leefst je in die Fleisch nog. Wat was je in je Fleisch kaufen? Je bloß du zelfs, die kost je dat kwijt. Maar wanneer je kind Gottes bent, dat is de kracht man. Dan kan je te deze dingen nee zijn. En weet je, als we God ons woord hebben, de klaarheid is door. Kijk maar, hier heeft God dat je merkt, hoe seks hand je heeft. Ja, we moeten ons scherper reinhouden, besonders reinhouden voor den partner wat God ons een dag geven. Dat is zo wichtig. Ik moet dat manchmal een bijspel inzien en ik red moet aan, krijg van deze dingen. Ik vind het schwierig, weet je wat, ik vraag me aan de tijd, ja. En ik dat hem erklären, kijk maar, de dingen wat we als mannen hebben, dat heeft God gegeven, besonders een voor mens wat God ons in het leven wordt geven, voor die schoon. Weet je wat het goud wordt, we moeten je kampen. En we zien die bedankt zich later nog, wat ik aan had zo'n dingen had kunnen mitteilen. Mij schijnt het zeer schwierig, en ik weet dat Justine heeft met hem alles gereed. En iedereen heeft zich bedankt dat we actually tijd nemen om zo'n dingen te vertalen. Because weet je, veel meer wanneer ik moet vragen, hoe hebben we alles geleerd? Wel, vele mensen zijn op een goos. We hebben niet thuis geleerd. En ik zei, waar hebben we anders? We hebben onze kinderen dat in leven. Ik zei, we kunnen het van de Bibelse weg, die dingen erklären, dat onze kinderen dat ook verstaan kunnen. En dan komt het van God. En dat is reich, niet zo? Kijk maar, eerst eens voor de seks hand, je heet het als dat God heeft het gemerkt voor een man en zijn vrouw. En wanneer mens met dit te doen heeft, dat is niet reich in God zijn uwen, maar dat is best zelfs waar. Ja? Dat we ons best van zelfs kampen doen, schoffen doen. En dat is niet reich. Dat is niet ruim voor seks buiten de eigen. Kijk maar, dat is een ding wat zij maar klooien merkt. De kinderen maar dat je zegt. We hebben niet. We hebben ons reinhouden. Because ik weet dat hoeveel schulden dat van mensen niet dat. So hier ik nog een paar gedanken hier. Dit hier ik aan je schrijven. Let's get practical. Oh, mijn wel zijn zo dit. Veel van ons hebben kinderen, wat, well, onze zijn al groot geworden. You know? Maar kijk maar, die komen niet alle aan, hoe ze ontvangen te vreemden. Ze worden aan dingen, anderen er scherp, die stem wijzelt, niet alles. Geen vroegste check en zo'n soort dingen. Kijk maar, veel van ons die hebben zo'n kinderen gehad, hebben vlees nog. Waar we immer van een kriets vertellen. Kijk maar, hier zijn een paar gedanken, waar ik besmet heb. Kijk maar, waar we eens zijn, wie Jezus is, dat Jezus heeft zijn leven voor ons gegeven, dat meint wie man onze vleeselijke gedanken ook raufbrengen. Het is eigenlijk even hard nemen in ons leven. Kinderen moeten nog verstaan. Mij is het zo wichtig dat een kind dat verstaan kan wat van Gouda God we hebben. Okay? God heeft geen fehler gemerkt met onze merken wie zijn. Maar kijk maar, dat vlees dan, hoe moet emmer, van hoe komt dat? Erklärung geven. Waarom komt we? Kijk maar, hij heeft zijn kerper gegeven, dat is een offer voor ons. Ik zou dat we kunnen onze kerper ook een levende offer. We vinden dat in Römer 12, niet zo? So, we vertellen van Jezus dat hij niet zijn vlees uitleven, want hij verzagt wordt door den Feind. Maar hij leidt zijn vlees ook im kriet snel. En dat is Paulus wordt ons ook leren. Zelfs je weg, dan moeten we ons ook zelfs doodtalen te de zin. En dit ook mij al behaupten, want de Bijbel zegt, we zullen dood zijn te de zin. Wel, ik zei mij wel, dat we onttrekken als een mens wat hem zorg liggen neemt. Dat is plus niet. In de Bijbel leert ons, we zullen de zin zo staat ontchecken. We zijn dood te zin. Heeft geen getrek aan dat mij. Er wordt de verzoeking komen. Weet je wat, er zal niet een voet aan ons leven mij gaan. Daar hebben we klaarheid aan. Dat zal onze kinderen ook weten. Ik wil hem zeggen dat de verlangen wat hij heeft, die zijn van God gegeven, maar die zijn hem eigen hand.
in der Früh in ons leven, in de Früh van morgen. Ik zou, want hij heeft God gemerkt, niet bloos voor mij uiteven, mijn ene vlees uitleven, de vrijheid doorgaan. Ik wil hem gaan, hij zal verstaan, dat wanneer die Christus nog vallen doen, dan zal we dit gewoon ruim geven aan ons leven. En hier heb ik het laatste gedanken, dat ik vind dat zeer klar staat, kijk, een mens in zelfbevrediging leven, dat is een slaverie voor een mens. De diaper in een champ, de dollar is een slaaf, dat is het ding. So ik wil ons motor spreken, besonders hier. We zijn alle helle. Ik geloof niet dat we met deze dingen nu te doen gaan, maar onze kinderen, wanneer we wassen doen, dat zijn dingen wat die worden ook dan komen. We moeten eens zijn te verstaan. En hier wil ik motor spreken en van deze dingen ook reden. En veel een antwoord te geven. Dus de Bijbel zegt dat waarom is dat ding alright. Weet je wat ik mij gemaakt heb is dit. Zoveel mal waar jonge mensen zo verdrietig zijn, wat ik met hen spazieren en zo wieder, wat ze manchmal in de ouderen, ook manchmal in de kerken gaan, is because de antwoord bloos ganz direct nee gezegd, maar niemand zegt, waarom nee? Ik heb me hartelijk gevraagd dit thema aan te horen, wens dat als in de Bijbel anders is niet zo klar beschreven als zum Beispiel, du sollst nicht stehlen, da haben wir so klar, und du sollst nicht töten, das ist so klar, du sollst nicht Ehe brechen, das ist so klar. Und dann kam mal ein 71 Jahre Schaman und mir und sagte, wies mir doch mal aus der Bibel, dass Selbstbefriedigung Sinn ist. Und dann haben wir nicht bloß ein Vers nehmen und sagen, du hast es nicht, so als du sollst nicht Ehe brechen, du sollst nicht stehlen. Aber Keuschheit, dort ist biblisch. Und dann müssen wir mal ein Vers nehmen, um dort erklären, aber wir können Antwort geben, und ich glaube, kriegt so eine Übung aus das uns sehr halten zu unserer Arbeit, nicht? Wenn Frauen an uns kommen, um die beantworten. Bruder John sagt, dass wir können nicht einen Menschen im Herzen entscheiden. Und das haben wir nicht. Die können uns vertäuschen, die können uns verlegen, aber wir können nicht in das Herzen entscheiden. Mehr sicher wollen die Worte Lothar Antwort geben, dass wir zur Klarheit kommen, aber hastig können Menschen irgendwas tun. Und wir können nicht im Hart entscheiden. Aber der Harte kann. Und wenn wir uns von seinen Geist leiden lassen, dann wollen wir viele Dinge an, die nicht aufrichtig tun. Und dann wieder, wenn ein Kind ändern das, oder wenn ein Kind anwollen das, Junges anwollen, sie sind anders als Miales anwollen, sie sind anders als Junges. Und sie dann abkommen, Frauen, wo ist es? Und dann wird die Frau da, schämt die. Das kann die nicht. Und in unserer Gruppe wird die Antwort, dort viele werden bekannt damit, werden sie dort abgetragen, werden sie dort behandelt worden. Da frage ich mich, dass wir von der können, von der sein, was an das ändern. Wenn wir auch die ganze Welt wollen verändern, aber wir können sehr viele Menschen aushalten in dieser Hinsicht haben. Und unsere Kinder, wir dürfen nicht Kinder abtragen, aber wir können andere halten. Ich sage mal, Kinder abtragen, das ist eine Arbeit, die wir ziemlich so taub tun, auch als Gemeinde. Sogar sage ich, so ein Lied, das nicht Kinder haben, sie haben auch Port und Kinder abtragen. Sie können auch so viel dort tun, das andere Lied ihre Kinder kann abtragen, die Mut merken oder die behilflich sind oder freundlich sind zu ihre Kinder und so weiter. So, das ist eine sehr große Arbeit, Kinder abtragen. Und wie kann dort nu roden, wo Kinder jetzt abzutragen, wo Kinder jetzt Antworten zu geben zu so einer Frau als das. Wird ein sehr großer Unterschied merken in das Kind ihr Leben, sogar vielleicht auch in das Kind ihre Ehe, wenn das ist in der Ehe sein, merkt dort ein Unterschied, was von Antworten das Kind gekriegt hat, wenn es dort büt an sich was ab. Und wir hatten da so ein Mensch denkt, so wird er. Und ja, viele Dinge, die fangen in den Gedanken an, dass wir da in unserer Gruppe, dass viele von den schwierigen Dingen auch in die Selbstbefriedigung kommen, das fängt
einmal im Gedanken an. Viele von den Sinnen, die fangen bloß einfach im Gedanken an und dann, wenn die Gedanken gepflegt werden, dann kommt das wieder. Dann gibt das eine Frucht. Aber wir haben natürlich, wenn der Mensch sich vom Heiligen Geist leiten lässt, dann kann da rauskommen, dann kann das Rechte kriegen. Und dann hat wieder auch von das Mann, was da in seinem Klotje ist, und die Frau wieder, wo kann die da nennen kommen? Was ist der Anfang da? Und die Antwort da wir, die kann be clean, sind arg behandelt worden. Und dadurch ist die da nennen gekommen. Da sind ja auch da viele Entscheidungen, was ein Mensch selbst merken hat, wenn es von Eltern sehr vorsichtig mit einem Handy gegeben hat, mit viel Weisheit Handfinger abgetragen sind, habe ich auch gesehen. Und dann, dass das Kind doch Luther in so ein Klot genannt haben, dann hat das Kind viele Entscheidungen selbst gemerkt. Aber viele Dinge können kommen von bekleinig behandelt worden. Und nicht der rechte Help gekriegt haben für ihre Frau, was sie haben. Und was er dann zu der Familie, wenn der Mann dabei ist, der Antwort wird da, der Segen nur Leib. Der Familie fehlt das an Leib. Wenn der Mann auf seiner Stelle dort ist, dann hat er nicht Leib für seine Familie. Und dann gehen dann auch viel Sünden ver in die Folgen von den Sünden, dass der Tod, dass sind verdorben. Das gibt einen Druck hat wie da in der Selbstbefleckung. Und das so krieg ich all von reden, das kommt über Gedanken kommt der Druck und das kommt immer wieder, dort ein Mensch nennt haben. So die darf, Kartje sagt, die darf ganz clean anfangen, da wo das anfängt, wenn dort die rechte Arbeit hat, nicht? Aber wenn dort nicht hat, dann gibt es dort eine große Arbeit. Und wenn wer dabei lebt, dann lebt er sicher für sein Fleisch, nicht? Ich sage immer, wenn ein Mensch für sein Fleisch lebt, dann tät er dort, wo das Fleisch verlangt, dort, wo das Fleisch will, dort tät er dann. So er ist dann sein Fleisch, sein Sklave. Und dann hat wir da, dort wichtig ist, dass Kinder dort weiten, dass Sex hier zu der Ehe. Und ich denke, das ist ein sehr gutes Ding, um die Kinder sich damit weiten. Wenn sie antworten, dass sie diesen Brief, das Verlangen haben, wenn irgendwas eine Antwort gegeben, zu was dort ist. Dass das nicht für irgendwas ist, wenn sie jung sind oder ja, unbefriedigt sind, dass das zu dem befriedeten Leben gehört. Dann weiten sie mehr, wo sie ihre Gedanken loten können. Und da muss wir das auch sein, nicht? Und der Unterschied, merkt einen Unterschied, wo wir das sein. Und dass wir können zu dem Kind sein, dass Jesus hält mit dem. Das wird mir sehr wertvoll. Das ist einfach so ein kraftvolles Ding, was wir können zu unseren Kindern sein, dass Jesus wird die halten. Hol die an den Arm. Und das meint dann, dass sie dann auch gehorsam sind, nicht so? Und auch wie große Menschen, dass wir gehorsam sind. Und das Verlangen, dass die hier zu der Ehe hat wieder. Und Gott sei Dank für das, was er für die Ehe angesagt hat. Wie weet je dat so tun, die Bilder sind alle hunter an, haben verschiedene Dinge, ans vierte Mole, das ist, wir uns sogar in der Thema studiert haben, aber ich habe so eine Sache, ihr lest hat, dass so tun, der hat sehr viel versprechen, aber er hat sehr wenig von das houden, was er verspricht. Ich kriege an die Gedanke, dass er verspricht, was scheint, und dann nur er aber hingerstehen, er hat sein, weil er sich verdorben und gerissen. Und das Thema ist dort so. En dan die andere gedanke, wat aan dit thema zij denken, dat is dat zo dan vindt een wonderbare weg, en maar waar dat een mens bloos doordrekken en dat komt ook in je dood krijgen, waar ik zei, hij brengt niet zoveel schijns als hij voor het verspreken deed. Hij deed beschuldigen. Wanneer mensen eenmaal verschuldigd dan, er irgendwas je doen, dat hier gelijk morgens in de eerste thema al zei klaar dat die vriend dat dan voor beschuldigen zei,
Wieso bist du so dumm gewesen, hast du nicht gejammert? Dat het alle top bloß nach dem Schema erstmal dort. Alle Danke, wat we in onze groep hier deden, dat we een van die vrouwen, wat mij ook manchmal gekommen was, is het wirklich zo dat je vrij te worden van masturbation? Zo'n vrouw denkt en manchmal aan, en hier in deze uittuiging dat ziemlich antwoord zeer klaar met jou, dat je vrij te worden, dat Jezus Christus zijn help. En over die Danke weer zo dat het kunnen vielleicht maar eens, kunnen nog manchmal een beetje tijd breken. Vielleicht een andere luisterster schijnbaar brekt het manchmal hier, maar Monate tijd, maar die wordt wirklich met een Fall ziek zijn en als dit maar ook een beetje tot wird schaffen. En daarover zeugen mensen waarvan dat het manchmal, dat brekt plus eenmaal een Klarheit te hebben, een bijzondere openbaring vielleicht, daar een weg van dat wichtig worden met eenmaal in einem zin in het hart en dan is het manchmal nog wunderbaar bis hastig, ik kan er dan maar uitkeren, er ook nog maar vrij van te worden. So, eine Frage ist, wanneer een eigen man en masturbation leven deed en hij dat maar eenmaal abhieren kon, schafft het dan zo dat die vrouw dan meer lijf krijgen deed van de man? Die antwoord die weer klaar ja. Zij schafft het ze staat. Wanneer een man, een mansmens, dat kan ik voor vrouwen mensen krijgen zo zijn, wanneer die zichzelf zo zeer gelijk dat hij zichzelf bevrijd doen. En wanneer dat zelfsliebe dan met eenmaal de stich leidt, dan heeft hij meer een andere goed te zijn, met hij leidt wat hij leven wil. Nog een vrouw hadden we hier ook al aan dem anderen, somebody else die een vraag, kan het manchmal nog mal zo geven dat man eens een stede man door en dat gevangenis wordt zijn, en dan de vrouw wordt in dat gevangenis zijn? Je hebt het zo ook nog mal. Die verstaan door dacht wieso dat we het zeggen ook niet voor. Dat kan maar eens nog mal de stad passeren. Een beetje rood, oder je danke even wilde je het vrij van te worden van zo'n gebongenheid als masturbation. Verantwoordelijkheid, einer met dem anderen, dat einer een Noah heeft, wo hij zal, oder wel, mitteilen, wanneer hij zelfs maar eenmaal in trouble staat, oder wanneer hij vielleicht gevallen wordt zijn, oder in verzoeking staat, dat hij dan somebody heeft, wo hij accountable toe wordt zijn. Dat is een passende rood voor zijn staat. En andere gedanken wat we opkomen, dat wanneer we die bijzien gedanken willen, het ons kap uit hebben, dan willen we dem kap even valvallen van de gouden gedanken, wat Christus Jezus wordt zijn. Dat is ook een fijne gedanke toen ons dat opvallen. En nog een gedanke van een jong, dem vader als voorbeeld zijn deed. En wanneer dat irgendwo ook met zin verbonden is, dan is het voor dem jong veel zwaarder en zich te blijven. Besonders würde het vielleicht manchmal als Beispiele zijn, wanneer de vader een laster wordt zijn. Ik denk dat nach mijn primo mal veel jaren terug, die verstuurt zich ook voor zijn vader even met sigaren brokken. En die vader had hem dat ook alle afgezegd. Hij wist hij zal niet, maar in werkelijkheid, het weer niet te wonderen, want hij dat ook deed wenst. Die vader deed je staat zo. En die vaders zijn een zeer grote onderscheid maken voor de kinderen. En waar het rein het voorbeeld te zijn, dus is ook al wat van hier reden. En met een kind op te zijn, van deze thema's te reden, den onrechte, den vrouwen, den het jet en zo wat, dat helpt veel, omdat een kind ook op is en weet en glijft dat het jet van zo'n ding te reden. Want een kind maar eens dan later nog een vrouw krijgt en dan je danken, wel die weet dat, ik kan gewoon een mama en een dad gewoon van mijn vrouw, wat is het met dit, wat is het met dat. Want dat schaffen, wanneer dat heeft uitgevangen dat er jet van te reden, dan is er een fijne open idee dat het later ook nog meer moet van zijn stad te reden, wanneer we vragen opkomen dan. Nog een gedanke, wanneer een persoon een sterk verlangen heeft, dat fysische verlangen, einer zu dem anderen, zu der opposite sex, dat schijnt mij zo dat is een zeer klaar symbool van wo Jezus Christus als de brigam te zijn bruid een verlangen heeft, naar mij en die als een kind Gottes. Ik geloof allemaal, wanneer we dit verlangen, wat we in de seksuele hinsicht hebben, en een ander, maar we dat
brokken doen het hem zijn niveau, Jezus Christus een verlangen heeft van mij en die in geestliche Hinsicht, in werklichen gouden verhältnis te hebben met mij en die, dat maakt het plus zoveel rijker. So, dat heeft zich sehr in ander spelen en erklären, wo dat schaffen dat. De geestliche, intieme Gemeinschaft mit Jesus Christus, oder das physische, sexuelle Leben mit zwischen eigen Lied. So, mir ist das einmal eine viel mehr eine Recke Liebe was, dem ich zu denken. Nach een laatste gedanke wat ik gehoord werd. En 1 Korinther, wo es ein Vers, ich weiß nicht genau, ich glaube im 7. Kapitel, wo er redet von, dass Gott hat die Ehe angesagt, wir sollen, wo sagt er direkt, bis wann wir am die Hurerie holen, hat er geplant, dass wir sollen uns befreien. En ik wonder manchmal, als we daar ook maar aan denken, wanneer er uitgewassene mensen zijn en die hebben troubles met dit en dat, en ze hebben door bedacht even dat we den vielleicht zullen een beetje laten roeren, dat die moet bevrijden. Ik weet niet, is dat een waarheid is wat ook nog je te brokken en van deze dingen los te komen. Dus dat is een gedanke zo.